Nu komt Marcel Brachthuizen. Marcel Brachthuizen, waar ben je? Marcel Brachthuizen is veteraan en activist. En zit met de bond nou ben ik even de klus kwijt. De bond uit Gedienden Nederland. Samen in ons organisatieteam. Marcel Brachthuizen. Je bent er. Welkom. Een hele goede middag allemaal. Blij dat jullie er in ieder geval allemaal zijn. Ik kreeg namelijk net een heel naar bericht door dat op het CS mensen tegengehouden worden die met uiterlijke kenmerken als demonstrant lopen. Dat bevalt mij niet. Ik heb net overleg gehad met politie ook alweer hierover. We zullen hierover teruggebeld gaan worden, wordt er dan gezegd. Mensen, de Nederlandse staat is alleen maar bezig met ondermijning. Ondermijning van het vrije woord, ondermijning van jouw demonstratierecht. Het Nederlandse staat is niet meer legaal bezig. Word wakker alsjeblieft en besef dat. Dit land gaat naar de verdommenis. Ik zet me al jarenlang in voor de vrijheid van ons land. Ik zet me al jarenlang in voor het vrije woord en het vrije demonstratierecht. We merken steeds meer dat we steeds vaker en steeds harder worden tegengewerkt en ondermijnd door de staat. Het is te gek voor woorden dat wij niet meer gewoon kunnen zeggen wat wij willen zeggen in Nederland. Het is ook te gek voor woorden dat als je samen gaat werken met andere organisaties, dat ze ook daar proberen een weg tussen te steken. Dit wou ik jullie even meegeven. Hoe moeilijk het ook is, waar die hier met een paar duizend man kunnen staan. Maar daar worden we dus zwaar op tegengewerkt. Wat we ook gaan doen, we gaan door. We moeten wel door, want als wij het opgeven, dan geeft heel het land het op. Er is maar één weg en die is vooruit. De weg van de waarheid. Want alles komt uiteindelijk uit en alles zal bovenkomen wat ze misdaden hebben gepleegd. Ook de ondermijning zal uitkomen. Maak je niet druk, blijf vredelievend, maar blijf bewust met elkaar, omarm elkaar en geef elkaar een schouderklop. Jullie verdienen het allemaal. Dank je. En dan nu van Volkeren voor Vrede, Mark. Hij stelt zichzelf even voor. Hallo allemaal. Ik ben blij dat jullie er zijn. Wij hebben, Volkeren voor Vrede, zijn wij begonnen om een grote coalitie te vormen als onwillige tegen deze oorlog, tegen deze NAVO, tegen het bewapenen. En ik heb ongeveer 9 maanden geleden heb ik alreeds een oproep gedaan. En die oproep ga ik nu herhalen, gezien het feit dat als dit zo doorgaat, we natuurlijk een kernoorlog kunnen verwachten. En niemand zit daar volgens mij op te wachten. Niemand. Geen mens is hier voor een kernoorlog. Laten we dus luisteren even naar deze oproep. De oproep gaat over samenwerken voor vrede, samenwerken voor vrede. Het is 41 jaar geleden. Het is eigenlijk 42 jaar geleden dat er in Praag in 1983 van 21 tot 26 juni de Wereldconferentie voor Vrede, Leven tegen kernoorlog, kortweg Praag 83 genoemd, werd georganiseerd. In Praag dus. Een pluriforme conferentie tussen Oost en West. Deelnemende groepen en individuen waren niet alleen afkomstig uit de politiek en de vredesbeweging, maar ook uit brede lagen van de samenleving. Allen waren er echter van overtuigd dat de kernwapenwetloop niet zal leiden tot vrede, maar wel kan leiden tot een allesvernietigende kernoorlog. Het uitlokken van conflicten tussen kernmachten is dan ook levensgevaarlijk voor alles en iedereen. En dat is nu op dit moment aan de gang, mensen. Dus hou het in de gaten. Het is echt een hele gevaarlijke tijd aan het worden op het moment dat er dus bommen worden gegooid op een land die een kernmacht
kan zijn. Ja? Ik bedoel, uit de oproep van Praag volgde onder andere onderstaande verklaring. De voorbereiding van een kernoorlog is de ernstigste misdaad tegen de mensheid. Oorlog is echter niet onvermijdelijk. Nog is het niet te laat om een nucleair inferno te verhinderen. De redding ligt in de handen van de mensen zelf. Van iedere man en iedere vrouw die vastbesloten zich voor de vrede in te zetten. Een enorme kracht en beslissende factor in de internationale situatie wordt gevormd door de massale vredesbeweging die door haar invloed in de concrete politiek de regering in een vreedzame richting kan stuwen. De kracht van deze brede, veelsoortige vredesbeweging is gelegen in haar vermogen tot gemeenschappelijk handelen. Ongeacht de tussen ons bestaande verschillen van opvatting in zaken andere kwesties. En houd het in de gaten, we hoeven het echt niet met elkaar eens te zijn over alles, als we het hier maar over eens zijn. We zijn er vast van overtuigd dat ten aanzien van ons gemeenschappelijk doel, de vrede en het leven te redden en een kernoorlog te verhinderen, niets ons mag scheiden. De vredesbeweging in de jaren 80 bracht miljoenen op de been. Die waren doordrongen van het gevaar van een kernoorlog met totale vernietiging tot gevolg. Dit heeft ons geruime tijd behoed voor een daadwerkelijk treffen. Hierdoor konden we verder leven en kinderen en kleinkinderen zien opgroeien. Omdat de provocaties nu weer in alle hevigheid plaatsvinden, zijn wij deze beweging verschuldigd onze huidige opvattingen in zaken andere kwesties weer opzij te zetten om een gemeenschappelijk doel, namelijk de vrede, het leven te redden en een kernoorlog te verhinderen, te verdedigen voordat het te laat is. Zodat ook volgende generaties verder kunnen leven en hun kinderen en kleinkinderen kunnen zien opgroeien. We kunnen dit bereiken door ons zowel nationaal en internationaal te organiseren en druk uit te oefenen op onze eigen politici om de vredeskoers te bewandelen. Laat diplomatie en de dialoog op basis van vreedzame coexistentie haar werk doen. Dit was mijn oproep voor de vrede. En ik hoop dat ook politici binnen alle partijen hiernaar zullen gaan luisteren. Dank u wel. Dankjewel, Mark. In plaats van Anna Wijnen, die heeft afgezegd wegens ziekte, hebben we nu... even kijken hoor, een momentje. Wat is er nou? Nee. Beatrice Carnaval, is zij hier ergens? Kan je komen? Dankjewel. Lukt dat? Beatrice Carnaval is ook van... is ook activiste betrokken bij verschillende organisaties zoals Hands of Venezuela en de Internationale Antifascista. Ze leest de oproep van vrede voor van Maduro, de president van Venezuela. Die is gisteren ontvangen. Die hebben wij van de ambassade van Venezuela gisteren ontvangen. Hier is Beatrice Carnaval. Hallo mensen. We zijn niet zoveel, maar we zijn wel de beste, toch? Ja. Ik zal een brief van de president van Venezuela voorlezen. Ik zal het in het Engels doen. En ik denk dat sommigen van jullie weten wel wat Venezuela voor de vrede doet in de wereld. Venezuela is heel actief tegen het imperialisme en tegen het fascisme. Soms, als ik hier in Europa ben, zie ik veel bewegingen voor de vrede, veel bewegingen tegen het imperialisme, maar ik zie jullie niet andere landen roepen of over andere landen praten. En wij in Latijns-Amerika, wij zijn heel actief. We zijn met Rusland, we zijn met China, we zijn met Iran. We zijn al lang met Palestina. Dus ik denk dat jullie onze vecht
niet kennen. En familie, ja, moeten jullie wel al bewust zijn van wat wij daar doen. Kijk eens, dat is een brief van de president. Dat is wel van eergisteren. Nou, van gisteren, 23 juni. Toen had Israël nog niet surrender. Of bijna. Dus dat is een brief. Dat is een voorstel van de president om een ontmoeting, een wereldwijd ontmoeting van alle landen die wij de vrede willen. Niet de landen die vrede niet willen, maar wel veel andere landen. En we zijn veel meer dan die landen die oorlog willen. Dus ik begin voor te lezen. On behalf of the people and the government of the Bolivarian Republic of Venezuela, and in my own name, I extend to you a fraternal greeting and take this opportunity to respectfully propose the convening of a summit for peace and against war. In light of the recent attacks by the State of Israel against the Islamic Republic of Iran. The aim of this initiative is to call for peace, demand disarmament, and uphold international law as the cornerstone for peaceful coexistence among nations. Are you following? The situation in West Asia has entered a phase of extreme tension and violence. The escalation of aggression by the State of Israel against the Islamic Republic of Iran, further compounded by United States military action through the bombing of Iranian territory, poses a grave threat of triggering a crisis with catastrophic consequences, potentially of a nuclear nation for the region and the world. Added to this is Israel's persistent refusal to dismantle its undeclared nuclear arsenal, its rejection of the International Atomic Energy Agency, IAEA inspection regime, and its continued non-adherence to the Treaty of the Non-Proliferation of Nuclear Weapons. The sustained impunity represents a serious risk to collective security and undermines the principles of the multilateral system. So Israël, die mag doen wat hij wil, toch? Hij is de koning. In the face of this scenario, Venezuela uses an urgent call to the organizations of the Global South, including the Non-Aligned Movement, the League of Arab States, the Organization of Islamic Cooperation, the Gulf Cooperation Council, the African Union, BRICS, CELAC, and other regional bodies to jointly promote an immediate and comprehensive ceasefire in West Asia. So we are a lot in the world who don't want the war. We have to join. We have to join our forces. This call for the cessation of hostilities must be the first step towards a comprehensive political solution built on dialogue, legality, and mutual respect between
sovereign states. The proposal to convene a summit for peace and against war arises from the urgent need to confront the growing danger of a conflict that could drag humanity into the abyss of nuclear war. Accordingly, such a summit should be held as soon as possible in a country within the region in order to ensure the direct participation of the most involved actors and to send a clear signal of regional commitment to peace. We believe that this summit should be jointly led by the Arab League, the Organization of Islamic Cooperation, the Gulf Cooperation Council and BRICS, with engagement of global peace powers such as the People's Republic of China and the Russian Federation, and with the full and active participation of global South nations committed to multilateralism and peace. Moreover, as part of the commitments to be advanced by the summit, we propose to move forward with the establishment of a nuclear weapons-free zone in West Asia and to call upon the Security Council to implement an immediate nuclear disarmament mechanism for Israel, whose secret arsenal poses a serious threat to both regional and global stability. In 1958, at the height of the Cold War, the USSR presented the first initiative before the United Nations General Assembly to transform the Near and Middle East into a zone of peace free of nuclear weapons, an initiative that championed regional integration based on not proliferation and peaceful cooperation, marking the first multilateral effort toward regional denuclearization. In December 1974, Iran introduced the first resolution before the UN General Assembly for the formal establishment of a nuclear weapon-free zone in the Middle East, co-sponsored by Egypt. That resolution was adopted without a single vote against. Since then, the United Nations has repeatedly renewed this mandate, reaffirming a historical international consensus in favor of such a zone in West Asia, a consensus that must now be urgently reasserted and translated into action. I'm finishing. Likewise, we reiterate that a lasting peace in the region will be impossible without a just resolution of the Palestinian conflict, in accordance with the relevant United Nations resolutions recognizing the right of the Palestinian people to an independent state with East Jerusalem as its capital and the right of return for refugees. Well, I don't agree with my president here because I don't believe in the United Nations anymore. And I don't want two countries in Palestine. I just want one for Palestinian, free Palestine, and the other ones must leave. Venezuela reaffirms its conviction that only an inclusive approach founded on respect international law and the sovereign equality of nations
can ensure a genuine and lasting peace in West Asia. The peoples of the world expect us to put an end to war and to achieve enduring peace based on the founding principles of the United Nations. The United Nations is dying. Is dying. We must bury him. We have an urgent and inescapable duty to act collectively and responsibly for the sake of human survival across the globe. Confident that this appeal will be heard and will contribute to forging a strong international consensus to halt war, contain the nuclear threat, and build a framework for peace rooted in justice. I renew to you the assurances on my highest consideration and esteem. So that was the letter from the President of Venezuela. Venezuela is always looking for peace, and there are a lot of countries in the world. Thank you. Yeah? Okay, thank you, Beatrice, and thank you to the Prime Minister of Venezuela.